Mario 64 DS. In de vorige aflevering hebben we King Boo en Bowser verslagen. En in deze aflevering gaan we Luigi bevrijden. Oh my god. We gaan weer zo'n geweldige backflip maken. Gaat het lukken? Ah, niet gelukt. Nou ja. Moet hij kijken? Moet hij kijken? Kijk, je ziet dat het haar is. Zie. Zo'n grote vrouw. You rescued Luigi! Oké. Nu hij kan praten en meneer wit panage. Oké, ik weet niet wat dat is. You will see green caps everywhere. If you grab one in the course, you can turn into Luigi on the spot. As Luigi, you can run over water and slip through the fire. En ook, je hebt al gezien hoe de controls zijn. Gewoon backflippen en Luigi gaat spartelen en zo. Gewoon ook. Ik ga ook bewaren jullie nieuwe rescue doen. Ik kan nog iets pakken, hè? Oké, ik moet iets dood. Oké, welke koers is nu? Niet Tiny Beach Island? Dat je ook Ah, drinken nee, dat is de bovenste. Oh, we zijn dicht bij Little Lava Land. Wacht, hè. Dat weet ik niet. En hier is Ik pak nog een de glaasje cola, hè? Moet je dat nu? Mario Run. Want ik mag even verlisten. Ja, je moest 30 sterren voor dit hebben, we hebben 40. So nice. En dan weer recht op Dus kunnen we Iron Man naar de volgende bal zijn. Oh, oké, is het dood? Maar dat ga ik niet meer. Echt Zo, zo je staan, hebt hè? ook keer door. Dit is een glitch dat je als je in een portret springt, dat je door en die Zo eraan moet gaat. hij doen, Dan die moet je eigen op de veer titel. springen en je stikt als je nul in de dingen springen. En dan kun je. Oh, wacht, ik. 5. Oké, als dat kost 6 is het kost 6? Nee, dit kost 7. Dat gaan we nog niet doen. Oh, dit is trouwens mijn. Nee. Ach. Nee, dan moet ik helemaal terug naar daar. En ja, dat was Little Lava Land. En dat is mijn favoriete koers van de game. Ik al helaas heb gedaan. Nee. Zeg dat het niet waar is, hè? Is het die ster? Nee, ik hou niet van koerses. Zeg alsjeblieft niet dat het koerses is. Zeg alsjeblieft niet dat het koerses is. Zeg alsjeblieft dat dat niet koerses is. Wacht, wat? Ah, daar, in die cirkel moeten we erin. Dus laten we erin springen. Hey, hallo, Mr. Toad. Mr. Deze message from the April's Luigi. Filling the cups like the sun. The one you've been wearing for years is special. It said you lose your cup, your milk runs out. Do when you're upset, and you know you should with who knows? Get your fun. Where you was it? Oh, I had it hidden. Ah, Ster van die dood! Cool! Ja, we krijgen wel die dode ster. Maar Ik heb niet. Moet ik concreet mee? er zijn er nog 3 andere die geven. Dat doet de kap dus. Ik wist dat het iets slechts ging doen als je de kap kwijt speelde. Dan is het. Nee, cool 6! Kan ik de sterren zien? Waar is de ster? Swimming best in the curve. Oh, daar! Oh ja, in deze dingen kon je ook al de Wario Cup vinden. Sorry voor dat. Ik dacht, hé, ik vond deze make-up niet cool. Maar ik ben nu officieel Luigi! Yay! Luigi time! Ja, nu kan ik aflevering. Nog maar 4 minuten, ik dacht dat ik langer ging zijn hoor. De rode munten is makkelijk. Ah, yes, daar. Uh-oh. Hier is poison. Ik ben bang dat er weer dingen gaan vallen. En snippet. Of is het een ghost snippet, want hij heeft geen benen. Eigenlijk een soort ding om een one-up te krijgen. Oh my god, ik ben oud.
Doe dan maar. Yay! Wat is hier? Er is een deur. Dat is niet de deur waar we moet zijn. Oh. Laat me maar rust, jullie! Oh, hartvolg! Hartvolg! Godzijdank! Thank you! Thank you very much! Oh ja, die ben ook eens voor als je Wario hebt. Want... Oh, ik ben een handpijn te krijgen. Een beetje uit te zitten. Ja, dit ook naar beneden. Nope. Een beetje zachter even. Wel een probleem is met Luigi kun je geen waldje maken. Het enige wie je kan is Mario. Dus Yoshi heeft dat speciale ability. De Spartolrump. Luigi heeft dit is zo wat die met een backflip die draaien. Mario is sterker. En springt ook veel lager. Ik snap je wel, vroeger was mijn favoriete personage Wario. Ook al is het het moeilijkste om te controleren, alleen ik ben... Verkeerde ster gepakt. Ik heb een verkeerde ster gepakt. En die mag ik nog niet pakken. Er zijn wel veel sterren die met Wario zitten pakken. Maar ik denk dat ik het niet ben. Met Wario, hoeveel ster met Wario? Je zag er wel eentje, die ster naar boven. Of nog een ster met Wario, breek die ballen die naar beneden vallen. En er is nog een ster. Yes, ik wist het. Yes, ik heb het juist. Oh. Nee, ik heb het te vroeg gedaan. Oh, invincible. Oh jee, it's nieuws. It's nieuws. En kijk, Luigi kan een beetje op het water lopen. Om die huh? Achter deze steen zit een ster. Maar die kunnen wij niet breken. Look at that. Oh. Hey, cool. Kijk, die heeft kijk haar. Wacht eens even, dat is een coole pet. Hij heeft een coole gele pet, maar blauw zou bij hem. Die water... Wacht eens even. Het is een Mario pet. Nu is Luigi veranderd in Mario. Ik ben nog 8 minuten bezig, ik weet het. Het wordt een kleine aflevering, dus wie dat kan... En je kunt het breken. Dat betekent nog niet dat we dicht zijn bij Wario. We zijn eigenlijk nog niet dichtbij. Maar Wario krijg je gewoon voor dat. En ja, nu halen we het. Swing Beast Unicorn Claire. Dus ik bedank jullie voor het kijken naar deze aflevering van Let's Play Super Mario 64 DS. Zie jullie in de volgende aflevering terug.